Ik ben Oscar Merks, geboren in Eindhoven, 61 jaar, vader van 3 zoons en woonachtig in de Grashoek, samen met Nicole. Mijn hobby's zijn fietsen en alle sport volgen die ik maar kan volgen. Met nieuwe knieën moet Oscar eraan geloven. Hij danst met Judith de rock'n'roll. Nee, het is inderdaad niet niks. Ik merk er wel een heel klein beetje van een dag daarna, maar dan pak ik mijn pijnstillertje meer en dan komt het vanzelf wel weer goed. Ik weet nog toen ik Oscar voor het eerst zag dat hij zei, ik hoop dat ik een beetje dans krijg, niet te heftig. Want ik heb dus nieuwe knieën. Nou, een heftige dans is het dus wel geworden en we gaan zien hoe dat gaat lukken. Dames en heren, dit zijn Oscar en Judith met Rock Around the Clock. Een mooie rock'n'roll dans. One, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on, join me home. We'll have some fun when the clock strikes 1. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes 2, 3 and 4. Kijk eens, de high fives terecht hoor. Kom er lekker bij staan. We hebben net hoge punten gezien, maar we gaan dadelijk kijken of dat hier ook zo ging. Ja, vermoeid denk ik hè, Oscar? Ja, zeker als je er niet van bent. Nou ja, Judith is het wat meer gewend, dus dan zal ik haar even de eerste vraag stellen. Want hoe moeilijk is dat voor een man om zo'n dans te leiden? Best lastig, ja. Het is best wel lastig om aan te geven wanneer je wat gaat doen. En dan moet je ook vrij snel reageren. Ja. En als dat fout gaat, dan gaat het goed fout. En dat was nu niet zo, hè? Nee, ging super. Ik ben heel trots, ja. Nou, jullie is in ieder geval heel trots. Jezelf ook? Ja, ik zelf ook. Ja, ik zelf wat te kijken dat ik dit heb bereikt met alles wat ik onder de ledematen heb. Dus, letterlijk onder de ledematen, ja. Gelukkig. Nou, dan gaan we eens even naar het jurycommentaar kijken. Voorzitter Nick, wat dacht je ervan? Ja, wat dacht ik ervan? Met die kunstknieën sowieso al heel bijzonder. Ook hier kun je wel zien dat je in een paar weken tijd heel veel kunt leren. En het zegt niet van dat je elke dag geoefend hebt, want zij heeft een dansschool, dus ze heeft hartstikke druk. Ze is ziek geweest, dus het zijn misschien 6 lessen, 7 lessen geweest. Maar het is gewoon, het gewoon willen en doen. Klaar. Hupsakee, we gaan ervoor. En ook, je mist een paar keer een pas, maar als je dan uit een sprong komt en dan weer alles oppakt, ja, dit alleen al. Top. Ja. Nou, voorzitter Nick is positief. Ja. Kijk hoe René er tegenaan kijkt. Wij zo'n leuke dans. Ik heb van jullie genoten.
Oscar, je hebt het echt fantastisch gedaan. Dank u wel. Maar volgens mij speel je wel een beetje vals, want je hebt 2 nieuwe knieën, hè? Ja, ik heb het door, ik heb het door. moeten gereviseerd worden op tijd, hè? Nee, in 1 woord, fantastisch. Nou, kijk eens, wat een commentaar. Nou, jullie staan hier zelf ook helemaal te stralen na deze uitputtingsslag. En dan gaan we maar eens kijken of dat ook iets waard is geweest. Jury, neem de cijfers er eventjes bij. En dan gaan we kijken of jullie over die monsterscore van Ricardo en Inge heen kunnen komen. Maar anders helpt veel punten ook al. Hè? Dat helpt al mee om in ieder geval een stapje verder te komen. Ja, zijn jullie er klaar voor? Neem de cijfers erbij, jury. Even kijken. We gaan kijken wat ze jullie geven. Nick, die geeft een 9,5. Joanna ook een 9,5, een 8,5 en een 8. Nou, Ja, geweldig. het komt volgens mij, als ik snel reken, net niet aan die monsterscore, maar het is een hele... Dat is moeilijk genoeg, denk ik, om daaraan te komen. We zijn al lang blij dat dit de punten zijn. Het is niet voor niks geweest, al die oefeningen. Ja, want we hebben de hoge scores tot het einde bewaard, zo te zien. Ja, geef maar even een reactie op die score bij Natalia. Dan blijf ik hier. Maar Oscar, wat een show hebben jullie neergezet. Ja, fantastisch. Dankzij Judith hebben we dit bereikt en ik ben er toch trots op. Nou, Judith, het leek wel alsof je acteerles hebt gehad. Ja, dat moet ook als je danst. Een klein beetje drama zit er wel in, toch? Nou, er was heel veel drama. Jullie kunnen zo aan de nieuwe musical meedoen. Heerlijk om te zien. Volgende project. Volgend project, daar houden we jullie aan. Alle kijkers thuis schrijven dit heel snel op, hoor. Ja, dat is goed. Maar ook leuk om jullie zo samen te zien. Jullie zijn helemaal afgestyled. En wie heeft de styling gedaan bij jullie? Ja, dat hebben we toch wel samen gedaan. Ja. Nou, het klopt in ieder geval helemaal. Hoe voelt het nou om hier in de Green Room te staan na deze prestatie? Ja, trots. Toch wel, ja, absoluut. Ik bedoel, de voorgangers haalden hoge punten, dus dat brengt toch al wat extra spanning mee om te laten zien wat je kunt. En dan toch nog dit bereik, ja, wij zijn trots. En nu alweer zin in de volgende dans? Ja, we zijn al druk bezig, dus... Oh, wat spannend, wat spannend. Nou, ga nu maar eventjes lekker wat drinken en een knabbeltje nemen en even bijkomen van deze topprestatie. Doen we. Komt helemaal goed.